Ja, het begon eigenlijk allemaal dus hiermee. Een stamboom van twee mensen die getrouwd zijn en kinderen hebben. En in dit geval ook nog kinderen uit een eerder huwelijk van mijn vader. En een tweeling. Alleen is deze stamboom nogal flexibel. Dus ieder jaar gebeurt er iets. Mijn tweelingbroer die verhuist uit huis. En die gaat bij andere mensen wonen. En mijn halfbroer die gaat uit huis. En zo gebeurt er nog van alles. En in de rest van het boek wordt het steeds. Het zijn allerlei voorwerpen die zijn gefotografeerd. Sommige zijn afgeplakt. Als het specifiek over mijn broer gaat. En het lijkt steeds tastbaarder te worden. Omdat je er steeds meer mee. Een beeld van. Dit spreekt veel meer dan zo'n bijna wiskundige stamboom. En uiteindelijk zijn er dan, nou ja, eigenlijk drie stukjes met oude familiefoto's. Eentje voordat we zijn geboren. Eentje als we ze nog samen wonen als tweeling. En dan als we niet meer bij elkaar wonen als tweeling. Waar hij telkens op de linkerpagina staat en ik op de rechterpagina. Mijn tweelingbroer die heeft in eerste instantie wel meegewerkt. Maar wilde uiteindelijk niet meer meewerken. Dus heb ik zijn gezicht en ook zijn voornaam nou ja, op zo'n manier afgeplakt dat je wel ziet dat hij er is, maar dat je niet iets van hem kunt zien.